Beste motorliefhebbers, leuk dat jullie weer kijken. Vandaag ga ik iets zo cools ophalen. Gisteren heb ik mijn dronebewijs, vliegbewijs heb ik behaald. En vandaag ga ik dus naar Alkmaar om een drone op te halen. De DJI Mavic Pro 3. Bij een tweedehands winkel heb ik die gekocht. Eigenlijk nog helemaal nieuw staat. Hij is nog helemaal nieuw. Hij is maar 1 keer mee gevlogen. Ik heb natuurlijk wel met de prijs heb ik onderhandeld. En ja, voor een paar €100 minder heb ik nieuwe DJI kunnen scoren. Helemaal compleet, want dit wil ik al super lang hebben. Want met die drone kan ik echt super mooie shots maken. En ik wil gewoon super mooie momenten gewoon vastleggen. En dat kan natuurlijk met de drone, kan je dat super goed. Dus ja, en ik kijk ook veel andere YouTubers die ook motorvlogs maken. Sommigen hebben me ook gewoon geïnspireerd om zo'n drone aan te schaffen. En het is gewoon natuurlijk gewoon fucking vet om dat te hebben. Dus ja, dus dat ga ik dus vandaag doen. Dus ik moet vandaag helemaal naar Alkmaar rijden. Vanaf Veenendaal naar Alkmaar. Dat is ongeveer een uurtje rijden of 1,5, denk ik. Ik weet het even niet meer. Maar ja, dus ga ik dan de drone ophalen. Oh jongens, check! Ik heb hem opgehaald. Oh. En ik heb hem net even uitgepakt. En hij ziet er echt fucking nog helemaal nieuw uit, jongens. Zo blij mee. Oh, dat ding is zo dik. Oh, alles zit er helemaal compleet bij. Ook de originele aankoopfactuur van de vorige eigenaar. Kijk, doos. En er zit natuurlijk ook een mooie tas bij. Een mooie tas bij. Dus ik ben benieuwd. Dus nu rijd ik dus terug naar huis. En dan moet ik nog 1,5 uur rijden. En dan ga ik even thuis even kijken hoe dat ding ongeveer werkt. Sowieso, DJI staat er bekend om dat ze goede drones hebben. Dus ja, super blij man. Ik kan niet wachten wanneer ik met dat ding kan vliegen. Hey, kijk eens. West Coast Motors. Harley Davidson. Ik wist helemaal niet dat het hier in de buurt was. Maar goed, we rijden dus nu terug naar huis. Nog 1,5 uur rijden. Ga ik even kijken hoe dat ding precies werkt. En zoals ik zei, dan hoop ik even binnenkort zo snel mogelijk met het ding kan vliegen. Even testen hoe die werkt en zo. Dus ik rij nu naar een spot toe waar ik even de drone op kan stijgen. Dus 25 minuten rijden. Ik had eigenlijk eergisteren had ik dit eigenlijk weer willen doen. Maar op een gegeven moment ging het opeens fucking hard hagelen. Fucking hell! Ja, dan kan ik natuurlijk de drone niet opstijgen. Eerlijk gezegd ook niet rekening houden met het weer. Wel dat de zon zou schijnen, maar niet dat in deze omgeving waar ik naartoe wil gaan nu, dat het zal gaan regenen. Dus ja, maar goed. Het is nu zondag, 10:10. Lekker rustig op de weg. Yes, dat zijn we dan. Ik zeg eerlijk, het is echt super koud nu man. Ik weet niet wat het is, maar
mijn kleding, die is ook niet echt helemaal droog. Alleen mijn broek had ik wel vanochtend gewassen. Alleen mijn jas en zo, die was ik vergeten op te hangen. Dus die is nog eigenlijk een beetje nat. Maar dit is de spot waar ik dus even zometeen de drone ga opstijgen. De drone, check, afstandsbediening, de drone ga ik even aanzetten. Deze ook. Yes! Oeh, jongens. Check. Here we go.